Op de Hienstedagen is vrees altijd de Hienste marathon. In en om Driessen en Waterswaard binnen alle hindernissen maken dat hinder en bij wat met dwamatten. Het spektakel loopt alle jaren weer meer mensen. Dat had ik te maken dat we vorig jaar het NK organiseren konden. En dat had dan wel een grote impact gehad dat een hulp mensen toen was binnen de chin en die nou zijn van hey jongens, dat ligt dus mooi daar. Ja. Wij willen er ook een keer bij waren. Dus we hebben een behoorlijke wachtlijst dit hier in de organisatie. Maar de deelnemers? Maar deelnemers, ja. We zitten nu op een 140 stads hebben we op papier staan. Dus het is aardig wat deelname is er. De organisatie pakt het dan ook professioneler aan en stranger. Vroeger wie het nog wel zo dat iedereen die kwam en die zei van ja, ik een weekend van tevoren trainen, dan kan ik nog wel meidwaan. Maar de organisatie en ik zijn het is toch wel dusdanig is het zo, de hindernissen die bouwen ik technisch dat iedereen net meer zit kan van nou ik train even een weekend van tevoren. Nee. En nee, die meesten we willen eigenlijk nooit gaan dat de meesten wel goed getraind hier aan de wedstrijd deelnemen. Bezoekers vinden vooral de hindernissen mooi. Kom het kraal bij. En speciaal je hinder van de Hienstedagen? Ja, even naar je bij ons mensen slepen. Aha. En wat maakt dat zo leuk? Al die hinders en alle keer weer wat oors, alle keer weer nieuwe hindernissen. De bouw ervan ook en nou, nu rijden ze ook op snelheid. Hè. Tenminste, zoveel tijd mogen ze erover doen, dat was eerder niet zo. Ja. En dan vind ik ook de spanning erin houden dan. Ja. En die hindernissen vindt u wel mooi? Dat vind ik prachtig. We gaan vaak naar marathons toe, maar zulke hindernissen zie je nergens. Dit is uniek. Vind je het leuk? Op die vervelende verslagjouwers nou dan. Om vrijwilligers zitten de Hienstedagen net verlegen. 150 binnen het er dit hier. En ik mag dat jaar dat is een sterk jaar in de Driesenborders waren. Daar is 80% van die vrijwilligers is onder de 20 jaar. En dat is wel uniek. Als je bij een hulprotte hindernis niks just een hulprotte jonge bent die zegt van daar willen we bij wezen, daar willen we eens vaak kleermaatje. Ja, en dat straalt het uit hier. En dat er zijn weinig organisaties die zoveel vrijwilligers hebben, die eigenlijk een wachtlijst hebben van vrijwilligers. De Hienstedagen binnen morgen ook nog. Dan ben er onder oren veekeuringen en een boerenmerk.